Een hartelijke, bijna goede avond vanuit het Parkstad Limburg Stadion voor deze laatste oefenwedstrijd van Rode JC. Und natürlich auch herzlich willkommen für all unsere deutsche Zuschauer hier in de livestream. Schön, dass ihr allen dabei seid. Want het is niet zomaar een vriendschappelijke wedstrijd. Het is echt das Freundschaftsspiel tussen Rode JC en Alemannia Aachen. Jaarlijks terugkerend geheel inmiddels. En dat heeft te maken dat beide supportersgroepen al meer dan 35 jaar bevriend zijn met elkaar. En dat is in het verleden al een paar keer mooi tot uiting gekomen. Zoals in 2009 toen de Duitse fans meereizen naar Kerkrade om Roda moreel te steunen tijdens die zware degradatiestrijd destijds. Maar ook andersom in 2012 toen ruim 200 Roda-fans meereizen naar Aken om Alemannia bij te staan tegen Eintracht Frankfurt. Gewoon enkele voorbeelden uit de mooie vriendschap tussen deze twee clubs. Die vanavond dus gaan spelen. De laatste kans om hun voorbereidingen te treffen voor het nieuwe seizoen dat voor Roda JC volgende week van start gaat met een uitwedstrijd tegen FC Emmen. Nou, kun je maar beter gehad hebben die kilometers. En dan gaat echt de competitie beginnen. Voor Roda nu de vijfde wedstrijd in deze voorbereiding. We begonnen tegen Chèvremont. Was een makkelijke overwinning op die amateurs met 10-0 maar liefst. Er werd gelijk gespeeld tegen Vitesse. Tegen SC Cambuur werden eigenlijk twee wedstrijden gespeeld die uiteindelijk met 2-1 verloren ging. Dan moet ik zeggen tegen Cambuur was dat natuurlijk. Vervolgens werd gespeeld tegen Beerschot. En dan ook 2 keer 75 minuten tegen Delder. En vanavond dan tegen Alemannia Aachen kunnen we in ieder geval een echte wedstrijd verwachten. Met een basis 11 van Rob Penders die wellicht enigszins weer gaat geven hoe zijn beoogde basis 11 eruit ziet voor de volgende week. Als Roda dus gaat spelen tegen FC Emmen. Dus die basis 11 van Roda zullen we meteen maar even meenemen. Op doel Justin Truichel. De driemans defensie, de centrale verdedigers bestaan uit Jay Kruijver, Marco Tol en Lucas Beerte. En dan het viermans middenveld, Koen Jansen, Jérôme Dehoom, Dion Doornbos en Sander van den Berg. Voorin, daar speelt Joshua Nisbet. In de spits Anthony van de Hurk. En dan aan de rechterkant de man waar ik denk toch heel veel toeschouwers vanavond speciaal voor naar het Parkstad Limburg Stadion gekomen zijn. Namelijk de nieuwe aanwinst Finn Schente. Gehuurd van de eerste FC Köln, slechts 18 jaar en al een marktwaarde van 1 miljoen. Veel interesse was er voor hem, onder meer door FC Porto, Lille en Straatsburg. Maar hij koos dus toch om een jaar hier in Kerkrade te gaan spelen bij Roda JC. En daar mogen we toch hopelijk wel veel van verwachten als een van de smaakmakers van dit elftal van Roda JC. Hij heeft nog een contract tot 2030 in Keulen. En dat geeft natuurlijk wel aan dat ze ook daar een enorme berg verwachtingen en vertrouwen hebben in de jonge spits. Die al 7 keer in de Bundesliga heeft gespeeld. En vanavond dus zijn debuut gaat maken in de basis 11 van Roda JC. Daar is het moment dat de spelers het veld opkomen. In een echt heel goed gevuld Parkstad Limburg Stadion. De Kompeltribune zit net zo vol, misschien wel voller als tijdens een reguliere KKD-wedstrijd. Maar ook de Theo Piquet-tribune is voor het grootste gedeelte gevuld. En dat zijn dan ook met name de 2 tribunes waar de kaarten voor gekocht konden worden. En zodoende is er meer dan genoeg sfeer in deze mooie zomerse zaterdagavond. Voor een hele leuke wedstrijd. In ieder geval op papier en laten we ook hopen dat we op het veld daarbij verwend gaan worden. Kijken we even naar de basis 11 van Alemannia Aachen. Lopen die snel door op doel. Bajic. Achterin Matti Wagner, Bachka Lianis, Mika Haanraats en Joel da Silva Chiala. Dan middenveld Ademi, Sepanik en Wiebe. En voorin waarschijnlijk Kuster, Loene en Starodit. Dat zijn de basis 11 dus vanuit Duitsland van Alemannia Aachen. Mooi om te zien dat er echt al zoveel mensen onze stream gevonden hebben.
En ja, schroom vooral niet om in de comments mee te praten met ons en over deze uitzending. Ja, in die Comments auch jetzt viele Reaktionen auf Deutsch. Bleibt die bitte schreiben. Wir gucken mit und wenn Sie Fragen haben, können wir die vielleicht noch beantworten. Rode JC speelt ja, aan hun geliefde kant. De eerste helft weg van de Koempeltribune. Zo ziet het in ieder geval uit. Dat zal onderling ook wel afgesproken zijn. Daar gaat geen verandering in komen. Terwijl captain Anthony van der Hurk het vaantje van Alemannia Aachen nu gegeven heeft aan teammanager Tjerk. En gaat Roda zich opmaken om de laatste oefenwedstrijd, het vriendschappelijke duel tegen Alemannia Aachen te gaan beginnen. Maar heel vriendschappelijk. Op het veld zal het vast niet zijn, want ja, het is de laatste kans in die voorbereiding. Je wilt weten waar je staat. Je wilt strijd zien. Je wilt de patronen al terugzien. Dat hebben we dit weekend ook al eerder gezien. Gisteravond bijvoorbeeld bij Fortuna Sittard tegen Apoel Nicosia. En eerder vandaag tussen MVV en Patro IJsden. En daar zal deze wedstrijd geen uitzondering op zijn. Nou, het wachten is voorbij. Het was echt al rond een uur of 4 heel druk voor het stadion in de fanzone. Vooral fans van Alemannia Aachen die zich daar opperbest van maken in het zonnetje. Ja, voetbal leeft natuurlijk ook in Duitsland, in alle regionen en natuurlijk in alle liga's die daar gespeeld worden. En nu zijn alle fans in het stadion en hebben de aftrap gezien en zijn we onderweg. Eerste overtreding gefloten in het voordeel van Joshua Nisbet. Hoe lang speelt hij nog bij Roda? Daar is de vraag natuurlijk ook die er gesteld kan gaan worden. Wordt links en rechts natuurlijk wel gezegd dat hij interesse heeft om hoger op te gaan. Maar de vraag is of er ook clubs zijn die interesse hebben. Hij heeft in ieder geval de ambitie. Maar mocht het niet zijn, zal hij ook zeker heel tevreden zijn om nog een jaar bij Roda te spelen. Maar je weet natuurlijk nooit wat er nog gaat gebeuren tot 2 september, wanneer het transferwindow gaat sluiten. Rode JC wordt aardig teruggedrongen door Alemannia Aachen in die eerste paar minuten. Waardoor Lucas Beerte die bal naar voren moet spelen. Wordt nog opgevangen, niet door De Jong in dit geval. En dat kan wellicht de eerste mogelijkheid gaan opleveren voor Alemannia Aachen. Zei het niet dat die paas niet goed aankwam. Daar is het eerste balcontact van Vincente met de schouder. En kan Rode JC met dus die driemans defensie eindelijk een keer de bal gaan rondspelen. Waar Lucas Beertjes is opgeschoven. Loopactie van Nisbet wordt nog niet gezien. Dan gaat de bal naar Koen Jansen. Er is veel gesproken in de voorbereiding over het systeem van Rob Penders. Hij staat erom bekend een 3-4-3 systeem te spelen. Maar zoals hij zelf zegt, je kunt het ook anders noemen. Er zijn verschillende mogelijkheden, noem het een 5-3-2 of wat dan ook. Maar waar het om neerkomt is dat zijn buitenspelers gewoon een hele belangrijke functie hebben. En dat is in deze wedstrijd tot dusver Koen Jansen en Sander van den Berg. Koen Jansen kennen we van vorig jaar, hij heeft een ongekende longinhoud. Die blijft gewoon de hele wedstrijd over die zijlijn rennen. En dat is zeker wat Rob Penders ook nu in deze talentvolle, nog steeds talentvolle speler ziet. Die veel bij Jong PSV heeft gespeeld. Koen Jansen ook lange tijd geblesseerd geweest, maar gelukkig sinds vorig seizoen toch echt wel weer behoorlijk fit. Rode JC wordt vooral teruggedrongen op eigen helft. Veel hoog druk zetten van Alemannia Aachen. Wordt beloond nu met een inworp. Gaat de bal naar Kuster. Die verliest dan de bal aan Beerte. Kan hem dan weer teruggeven aan Koen Jansen. Nisbet weer terug naar Jansen. Meteen weer die druk van Alemannia Aachen. En zodoende terug naar doelman Justin Treichel. Er staat echt geen speler op de helft van Alemannia Aachen. Natuurlijk behalve de doelman Bajic. En zodoende weer balbezit voor de ploeg uit Aachen. Stevige ingreep van Jansen. Mag verder.
Vlak voor de doellijn langs gaat Justin Truichel nu aan de rechterkant zoeken. Roda weet nog niet de weg naar voren te vinden. Goed opgepakt daar. Silva Kiala aan de bal. En hij schiet en die bal wordt van richting veranderd. Maar gelukkig voor Roda dat Justin Truichel hem makkelijk kan vasthouden. Dat is het eerste gevaar van deze wedstrijd van de rechtsback. Da Silva Kiala. Nu iets meer ruimte voor Roda om naar voren te gaan. Lange bal op Koen Jansen. Koen Jansen is snel, loopt Da Silva eruit en kan hem laag gaan voorgeven. Gaat tot het doel en daar is bijna de eerste hele grote kans van de nieuwe man Schente. Hij kwam bij de bal, goed gepositioneerd. En natuurlijk een hele goede loopactie daar van Koen Jansen die de jonge Duitser wist te bereiken. En zo hebben we dan de eerste grote kans van de wedstrijd gezien. Komt op naam van Roda JC. Alemannia nu met wat ruimte aan de linkerkant. Komt Doornbos. Van den Berg kwam daar niet bij de bal en dat is een overtreding. Oh, snel genomen. En goed verdedigd daar door Jérôme Dehomme. Voordat het gevaar echt groot werd. Verrassend dat het snel genomen werd, want de speler van Alemannia Aachen ligt nog steeds op de grond. We hebben niet een lijstje gekregen van de scheidsrechters, maar het zou zomaar Shukrula kunnen zijn die daarbij staat. En het is Matti Wagner die op de grond was gaan liggen. Licht geblesseerd, maar hij kan het spel wel hervatten en zodoende dus die vrije trap heel snel genomen. Levert in ieder geval nog een corner op voor Alemannia Aachen door die ingreep van Jérôme Dehomme. Komt daar toch makkelijk tussen Jérôme Dehomme en Van den Berg door, leek het even. Maar verslikte zich uiteindelijk in zijn eigen actie. Bal over de achterlijn. Dat was van de nummer 10 Mehdi Loene. Weer hetzelfde spelbeeld. Roda wordt flink onder druk gezet. Heel hoog druk. 2 man gewoon om Koen Jansen. Die dus echt geen kant op kon. In tweede instantie krijgt de bal terug. Dit is wel goed op Jérôme Dehomme naar het middenveld. En paas op links op Anthony van der Hurk. Maar die kan niet bij de bal komen voordat Silva Kiala er is. Goeie lange bal daar op Sepanik. Leek de bal te controleren, maar uiteindelijk is Roda die gaat overnemen. Weer de Jong en probeert Nisbet te bereiken. In eerste instantie geblokt. Terug naar Beerten en hij gaat helemaal terug dan naar Justin Truichel. Ja, Alemannia Aachen, tegenwoordig uitkomend in de 3e liga in Duitsland. Ontzettend lange geschiedenis. De club bestaat maar liefst 125 jaar. Opgericht in 1900. Officiële naam is de Aachener Turn- und Sportverein Alemannia 1900. Echt een club met een grote historie. Dat blijkt ook wel op de verschillende niveaus waarop ze allemaal gespeeld hebben. Maar hier balverlies. En goed hersteld door de Jong. Maar nog steeds kans voor Alemannia Aachen. Goed ingrijpen. Dat was niet heel handig uitverdedigd daar door Roda JC in de kleine ruimte. Het loopt gelukkig allemaal goed af nu. En stand blijft dus nog steeds 0-0. Afgelopen 2 seizoenen speelde Alemannia dus in die 3e liga. Ze werden een keer 12e en afgelopen seizoen werden ze 7e. Als ze die stijgende lijn wat kunnen doorzetten, dan longt wellicht weer in de toekomst een keer terugkeer naar de 2e Bundesliga. Nou, dat is goed doorgezet van de Jong. Niet voor het eerst dat hij de bal weet af te pakken. Alleen wordt in dit geval afgefloten voordat Schente weggestuurd kon worden daar in het centrum.
Benieuwd hoe die wisselwerking voorin gaat zijn. Lange tijd was Rob Penders wel echt op zoek naar versterking in die spitspositie. En nu Anthony van der Hurk naast Schente staat. Het zijn twee totaal verschillende spelers. Van der Hurk, routinier, ervaren. Wel wat snelheid ingeboet in de loop der jaren. Is meer degene die je aan kunt spelen. Terwijl Schente meer de bewegelijke speler moet zijn. Als ze elkaar goed weten aan te voelen, kan dat wel Rode JC een goede dienst bewijzen. We zijn 9 minuten onderweg. Alemannia Aachen nu weer een balbezit. Een beetje wat rust in het spel gekomen. Nadat vooral in die eerste 7 minuten Alemannia Aachen hoog druk heeft gezet. Veel gaat naar die rechterkant richting Silva Kiala. Die ook mee hoog staat op het veld. En daardoor, ook mede daardoor, de Roda-verdediging onder druk weet te zetten. Dus weer balbezit voor Wiebe. En Wiebe gaat dan helemaal naar de linkerkant. Bal weer bij Loenen en dan wordt de bal verspeeld. Schente geeft hem op Van der Hurk. Let even niet goed op. Maar nog steeds balbezit. Nisbet opnieuw niet bereikt. Al zeker 4 keer dat Nisbet een redelijk goede loopactie heeft. Maar de bal niet bij hem terecht komt. En dan stokt het toch veelvuldig. Halverwege de helft van Alemannia Aachen. Op 1 kans na. Toen Koen Jansen helemaal tot aan de achterlijn kwam, op de 5 meterlijn en de bal bijna wist af te geven op Schente. Dat was de grootste kans van de wedstrijd. Deze keer is Roda de ploeg die druk weet te zetten. Alle gele hemden schuiven wat meer op en dan moet doelman Bajic dan voor de lange bal gaan. Ja, precies tegenovergestelde, want nu staat Roda weer onder druk. En Alemannia Aachen heel hoog en wordt Roda gedwongen om een lange bal te spelen. En nou, als je dan op Nisbet speelt die verdedigd wordt door Kiala, dan weet je wie dat kopduel gaat winnen. Daar gaat zeker 40 centimeter tussen zitten. Goeie ingreep van de Hurk. En zo heeft Schente ruimte. Aan de rechterkant is het wachten op Van den Berg. Ah, die krijgt de bal dan net niet mee. Dat is wel een goede omschakeling daar aan de kant van Rode JC. Terwijl nu de verdediging van Alemannia onder druk wordt gezet. Tom Bajic door het midden. Is gevaarlijk, krijgt hem ook moeilijk teruggespeeld. Maar gelukkig voor de doelman in ieder geval dat er geen Roda aanvaller druk aan het zetten was op dat moment. Dus de lange bal naar voren. Uiteraard heeft Aachen ook een aantal nieuwe spelers in de selectie. Zoals deze doelman Stefan Bajic. 24 jaar oud, gekomen uit Straatsburg. Dat is toch de Ligue 1. Kwam transfervrij over. Naar de kartoffelkever, dat is natuurlijk de bijnaam van de ploeg uit Alemannia Aachen. Heeft normaal te maken met een thuisshirt, de zwart-geel gestreepte shirts. Wat enige overeenkomsten vertoont met de Colorado-kever, die dezelfde soort rug heeft. Wel echt een prachtige bijnaam. Terwijl nu weer het voetbal ruimte geeft voor Roda. Anthony van der Hurk krijgt de bal van Diom, dan Nisbet, linkerkant. Probeert hem terug te geven op Diom, lukt niet helemaal. De Koempeltribune voor wat extra sfeer aan het zorgen is in deze oefenwedstrijd. Het is toch altijd mooi, zeker voor Roda, zo'n laatste wedstrijd in eigen stadion, wat ook goed bezocht is. Het is een prachtige avond, 25 graden. In het zonnetje, Theo Piquet-tribune, die zit vol in de zon. Je ziet ook iedereen met de hand voor de ogen zitten. Terwijl de Koempeltribune inmiddels in de schaduw kan genieten van deze voetbalwedstrijd. Kleine uitkleier van Jay Kruiver zonder gevolgen. Want Marco Tol was daar ook in de buurt. En zodoende is nog steeds balbezit voor Roda. Koen Jansen die toch wat lager staat dan hij misschien zou willen. Of in ieder geval Rob Penders zou willen.
Want Roda lijkt toch wat meer met een viermansdefensie te spelen nu. Omdat Alemannia toch wel veel druk heeft op de verdedigers van Roda. Lang duel daar bij de cornervlag. Terechtgekomen bij Schente. Oh, sterk jongen voor 19 jaar. Mooi de reacties in de stream, dank daarvoor. Het is mooi als er meegesproken wordt en vooral, ik vind het vooral mooi dat je gewoon in het vliegtuig op weg naar Canada Rode tegen Alemannia kunt volgen. Net zoals altijd, ja, vanuit echt alle hoeken van de wereld, ook bij LA Sportradio in het verleden. Heel veel luisteraars uit alle hoeken van de wereld die de Limburgers nog steeds aan de wacht gaan en daar gehoord hebben. Een vrije trap nu voor Agen. Gevaarlijke plek, maar ja, als de bal zo ruim over alles en iedereen heen gaat, dan is dat gevaar wel heel erg snel geweken. Zeer matige vrije trap daar. Tempo is wel een beetje uit die wedstrijd na de openingsfase en na die grote kans die Roda heeft weten te creëren. Het is echt nog zoeken naar de ruimtes. Het ligt kort op elkaar, maar dat is een goede actie dus van Beerten. Gaat weer naar Jansen en die rent die Kiala continu, of in ieder geval voor de tweede keer, ruim voorbij. Alleen de fysiek sterke Kiala wist nu wel zijn schouder tegen die van Koen Jansen te zetten. Waardoor Alemannia weer even in balbezit was. Want nu is het Jerome de Jong die ruimte heeft. Geeft de bal aan de linkerkant op Nisbet. Nisbet zal korte combinatie aangaan met Koen Jansen. Jansen wat van richting veranderd en dan bijna bij de tweede paal kan Sander van den Berg nog binnenlopen. Ja, Sander van den Berg, ook voor hem is het een nieuw seizoen, een nieuwe club. En voor de eerste keer als prof, want hij is overgekomen, transfervrij natuurlijk, van de amateurs van Quick Boys. Daar speelde hij vooral als linkervleugelverdediger, wordt hier ingezet aan de rechterkant en zal de hele flank daar moeten bestrijken. Speelde 72 wedstrijden in die tweede divisie, maakte daar 7 doelpunten. En nu dus bij deze basis 11 van Rode JC in het betaalde voetbal. Corner, Jerome de Jong. Ja, Anthony van der Hurk was daar. Kreeg zijn hoofd maar net tegen de bal aan. Niet hard genoeg. Maar bovendien is er afgefloten. En is het gewoon een vrije trap voor Alemannia Agen. Ja, terwijl ik het ook inderdaad teruglees over een paar reacties op de grasmat hier. Ik zit natuurlijk boven in het stadion en kan van de bovenkant daar ook naar kijken. Het zal niemand verbazen met die ontzettend grote droogte. Dat het en een beetje droog en gelig eruit begint te zien. Ja, maar ook duidelijk wat afdrukken van noppen en van slidings die er te vinden zijn. Het is moeilijk, er werd voor de wedstrijd nog zeker nog gesproeid op dit veld. Er is bijna niet tegenaan te sproeien. Dat is wel een algemeen probleem op dit moment als het om gras gaat. Ja, Justin Reichel heel alert daar op die steekbal. Op de rand van de 16 weet hij daar de bal nog net te pakken. Alvorens Sepanik, Luka Sepanik daar gevaarlijk kon gaan worden. Dus de bal zit voor Rode JC weer in die laatste linie. Korte combinatie door het midden met de Jong. Redelijk gevaarlijk op Tol ingespeeld. Zeker omdat hij onder druk stond. Maar hij weet hem goed te verwerken. En zo speelt Roda toch even door in die korte combinatie. Dion Dorenbos, die naam hebben we eigenlijk nog niet genoemd vandaag. Speelt hier ook een matige bal. Probeert een lange bal naar voren te spelen. Dion Dorenbos, ook een van de nieuwelingen bij Rode JC. Is transfervrij overgekomen van FC Eindhoven. Heeft alles doorlopen bij FC Eindhoven. En voor de eerste keer dat hij nu voor een andere club aan het spelen is. Speelde 114 wedstrijden al in de keukenkampioen-divisie. Daarin 6 doelpunten en 3 assists. En ook vandaag dus in de basis 11 van Roda JC.
Hij speelt een beetje in het centrum van het middenveld. Alleen ja, daar is nog niet heel veel gebeurd in die linie. Veel gaat via de zijkant. En Jérôme de Jong die valt enorm op. Al de hele voorbereiding. Veel aan de bal. Terwijl Alemannia Aachen nu aan de rechterkant er vandoor gaat met Kuster. En dan weer de Jong die de bal opvangt. Zoals ik al zei, de Jong valt positief op in deze voorbereiding. Werd vorig jaar gehaald, transfervrij, zonder een club zat hij. Speelde toen echt niet heel erg goed, zeker niet in het begin. De laatste paar wedstrijden liet hij zich al wat beter zien. Maar we kennen hem nog wel van een andere Limburgse club in het verleden. Daar werd hij ook wel eens de Zuid-Limburgse Iniesta genoemd. Omdat hij wel heel veel spelinzicht in zich heeft. En als hij weer dat niveau kan gaan aantikken, dan zal hij zeker veel minuten en ook van veel waarde gaan zijn voor Rode JC. Rode JC weer in die laatste linie. Probeert wat sneller naar voren te spelen. Toch vaak even dat middenveld overslaan. Bij Doornbos bijvoorbeeld. Ik hoor dat er opeens een kraak zit in de microfoon. We gaan kijken of we dat kunnen oplossen. Ik kan u beloven dat ik geen chips aan het eten ben in ieder geval. Daar is wat ruimte voor Rode JC. En is het eerst Kruiver die nu de rechterkant op zoekt. Is opgekomen door Van den Berg. Gaat hem teruggeven naar een Kruiver. En daar is dan het blok van Bachkalianis. Wel nog opgevallen vangen door Doornbos. En nogmaals excuses als het kraakt. De technici proberen er iets aan te doen. Ik heb zelf natuurlijk de microfoon in mijn handen en kan verder niet aan de verbinding doen. Dus ik ga wel verder met het verslag hier van deze livestream. En hopelijk kunnen we achter de schermen dat gekraak en geruis zo snel mogelijk oplossen. Terwijl Alemannia Aachen aan de linkerkant nu balbezit heeft. 20 minuten gespeeld in deze wedstrijd. We hebben een hele grote kans gezien voor Rode JC. 2 gevaarlijke momenten voor het doel van Justin Treichel. Moeten we eerlijk zijn dat het daarna wel enigszins ophoudt. Goeie actie van Starodit aan de rechterkant. Houdt balbezit. En daar staat dan niemand in de buurt. Daar staat dan alleen maar Sander van den Berg. Die dan voor Roda kan gaan opruimen. En de bal teruggeeft aan Kruiver. Gaat dan een combinatie aan met Schente. Dat gaat nog maar net goed. Want de kaats terug ging bijna over de zijlijn. Treichel draait open. Dat is heel gevaarlijk. Want hij had daar en geen tijd meer. En de spits Starodit zette door. En lanceerde Treichel daar. Er zal geen gele kaart voorkomen. Maar de scheidsrechter gaat wel even polsen met Treichel of alles in orde is. Gelukkig dat het kraken inmiddels ook wat is afgenomen. Ik zit zo stil als ik maar zitten kan. Om te voorkomen dat er ook maar één kabeltje aan het bewegen is. En van daaruit hoop ik dat we jullie allemaal het verslag kunnen brengen. In ieder geval de beelden. Natuurlijk met camera Nick Heun die dat perfect verzorgt. Terwijl Roda inmiddels en Treichel, en dat is het belangrijkste, het spel hervat heeft. Dus de bal naar Lucas Beerten. Ja, wel weer jagen en druk zetten van Alemannia Aachen. En dan moet Beerten weer terug naar Treichel.
Die heeft dan wel de ruimte om Tol aan de rechterkant aan te spelen. Zou naar voren gespeeld kunnen worden naar Kruijver. Een hele goede actie daar van Van den Berg. Die zich echt vrij speelt. Alleen dan niet richting Kruijver gaat. Die al doorgelopen was op de middenlijn. En is de bal weer terug bij Truichel. Maar wel iets meer ruimte nu voor Rode JC. Hebben zich goed onder die druk uit weten te voetballen. Paas van Beert op Van der Hurk goed aangenomen. Terwijl toch veel spelers uitglijden op dit droge veld. Zo ook Danilo Wiebe. En daardoor ontstond er wel wat meer ruimte even om de bal rustig rond te laten gaan. Het rollen van de bal is verder prima. Hij komt ook aan bij Nisbet. Nisbet kapt zijn Kialo's, kapt hij uit. Gaat de bal naar Jansen. Jansen gaat de 16 in. Krijgt een schouderduw nog steeds in de bal. Jansen geeft hem terug. En dat is wel bijna het eerste doelpunt voor Vincente. De tweede grote kans voor de Duitser. Heel goed werk opnieuw van Koen Jansen. De twee grote kansen voor Twente kwamen voort uit een hele goede loopactie. Een dribbel van Koen Jansen. Die de bal dus bij zijn nieuwe spits weet te krijgen. Deze had er echt misschien wel in gemoeten. Want de ruimte was er om te draaien. Maar het is nog net het voetje van Skepanik, denk ik, die eraan zat. Waardoor het schot niet hard genoeg in de hoek verdween. Want anders had het wellicht bijna zeker wel een doelpunt kunnen zijn. De corner is blijven staan. De Jong. Bij de eerste paal Doornbos. Nisbet vangt hem op. Natuurlijk bekend als een echte stofzuiger. Ook veel in balbezit. Nisbet verliest daar toch de bal. Verliest het duel met name. Is het Kuster wat naar de linkerkant probeert te gaan richting Loene. Bal over de zijlijn. Dan hebben we 25 minuten gespeeld in deze eerste helft. Doelman Beach, lange bal deze keer naar de linkerkant toe. Ja, komt er helemaal terecht bij linksback Wagner. En die wordt dan onderuit gehaald. Krijgt een vrije trap. Ja, tot ongenoegen van Kruijver. Ja, was het Kruijver? Nee, was niet Kruijver. Maar het is in ieder geval wel een vrije trap. Het was Van den Berg die de overtreding daar maakte. En dat is natuurlijk een prima positie. Deze vrije trap. Voor Alemannia Aachen. Wellicht een kans voor de nieuweling. Starodit, overgekomen van Eintracht Frankfurt. Het tweede niveau in de regionalliga speelde hij daar. Transfervrij overgekomen naar Alemannia. Nu in de spits om zich te bewijzen. Daar gaat de bal niet naartoe, maar hij ging wel richting Ademi. Die daar eigenlijk best wel vrij kon inkoppen, maar totaal verkeerd timede. En zodoende er geen gevaar was voor Justin Truichel. Ik krijg een vraag hoe de nummer 11 speelt van Roda. En dan gaat het om Dion Doornbos. Ik moet zeggen dat hij nog niet heel veel betrokken is in het spel van Rode JC. Omdat veel ballen toch aan de zijkanten gespeeld worden, over de vleugels gaan. Waar de nieuwe spits Starodit vandaan is gekomen. Hij was zeker nog niet bij het eerste daar aangesloten. Terwijl Rode JC nu eigenlijk voor een van de weinige keren rustig kan gaan opbouwen in die laatste linie. Omdat Alemannia gewoon continu
hoog staat op de verdediging. En ook nu weer. Het is echt niet dat Roda de bal probleemloos makkelijk rechts-links kan spelen. Ze moeten zorgen dat ze vooral die eerste combinatie, die eerste linie weten te overleven. Want dan is er natuurlijk wel veel ruimte in de tweede fase van de aanval. Zoals nu wellicht. Nisbet moet links van zich kijken. Want daar staat en Diome en Van der Hurk. Terwijl Koen Jansen weer eroverheen komt. Maar in de rug van Diome die wel de opening ziet aan de rechterkant. Goeie opening van de Berg met de meegekomen Kruiver. Dan heel even terug naar Doornbos. Die speelt Nisbet in. En Nisbet wordt dan weer in de rug gelopen. Ja, goed hersteld. Verliest uiteindelijk dan toch de bal. Kiala, ja, die paast hem zomaar tegen Koen Jansen aan. Maar is Alemannia toch bijna er vandoor, wilde ik zeggen. Maar de paas van Szczepanik, ja, die mist echt elke richting zijn spits Starodit. Alemannia weer wat langer in balbezit met een paar goede combinaties. Sliding van Tol mist gelukkig ook de speler, maar miste ook de bal. Terwijl Kiala in balbezit is. Weer hoog druk gezet door Roda, iets te veel door Diome en zodoende dus een vrije trap. Mehdi Loene is veelvuldig ook in balbezit aan de kant van Alemannia. Bekleedt veel posities in deze wedstrijd. Terwijl er wel een goede paas is in de as. Paas was richting Ademi. Die juist een goede kopkans had. Maar die niet wist te verzilveren. Nog een kwartier te spelen in die eerste helft. Het is wel redelijk gelijkwaardig. Het spelbeeld tussen Alemannia Aachen en Rode JC. Ook al zou ik dat eigenlijk andersom moeten zeggen. Maar de grootste kansen die waren toch echt voor Rode JC. 2 keer nieuweling Vincente. En die tweede kans was echt de grootste. En die werd dan net gekraakt. Maar nu wellicht kans voor Alemannia Aachen. Terwijl de bal weer naar Loene gaat. En die gaat de korte combinatie aan. Heel goed. Een uitgespeelde mogelijkheid. En daar is de 1-0 voor Alemannia Aachen. Gescoord door Luka Szczepanik. Oh, maar het werk kwam echt van Mehdi Loene. Die een hele goede solo leek af te ronden. Op het laatste net niet meer bij de bal kwam. Maar ja, daar stond dan Szczepanik helemaal klaar om de bal vrij in te schieten. Achter Justin Truichel. En is het na 31 minuten spelen 0-1 geworden voor de bezoekers uit Aken. Natuurlijk even teleurstellend voor Roda om op een 1-0 achterstand te komen. Zeker als je niet zozeer het overwicht hebt in de partij, maar wel als je de grote kansen tegen weet te voorkomen. En zelf wel een aantal weet te creëren. Dan kom je toch op een 1-0 achterstand. Even zien of dat het spelbeeld en het resterende kwartier van deze eerste helft nog gaat veranderen. Roda wordt nog steeds goed opgesloten en zodoende toch weer balverlies na die lange bal. En Alemannia Aachen, die zullen wel wat vertrouwen hebben na die voorsprong. Want in die korte combinaties spelen ze prima. Uw voorzet. En er komt nog een voetje aan, opnieuw van Szczepanik. Ja, waar niemand meer verwachtte dat die bal een eindstation ging bereiken. Want Truichel kwam al uit zijn doel. Was het heel listig en heel subtiel. Het voetje van Szczepanik die de bal dan zomaar achter Justin Truichel tikt. En dan heeft het slechts 2,5 minuut geduurd om 2 doelpunten hier te zien in het Parkstad Limburg stadion. Maar beide keren van Szczepanik en dus ook beide keren van de bezoekers uit Aken is het gewoon 0-2 geworden voor Alemannia. Had toch wel beter verdedigd moeten worden.
Schepenik tussen twee verdedigers van Roda in. En ook doelman Truichel leek uit te komen. Maar niemand had een beetje het gevoel alsof Schepenik daar zijn voet nog zou uitsteken. En de bal achter Truichel ging verlengen. Ja, maar hoe dan ook, een hele korte fase, heel korte tijd. 2,5 minuut zoals ik al zei. 2 doelpunten voor Alemannia Aachen. Terwijl achter het doel van doelman Bajic ongeveer een heel nieuw elftal van Aachen, Alemannia Aachen, zich aan het warmlopen is. Ik weet natuurlijk niet precies wat de afspraken zijn, of er heel veel gewisseld gaat worden voor de tweede helft. Maar laten we eerst zorgen dat de eerste helft goed afloopt voor Rode JC. Geprobeerd om Schente te bereiken door Van den Berg, maar dat lukte niet. Goed voor zijn man gekomen door Tol. Opbouw van Alemannia Aachen, maar deze keer veel gele hemden dicht op de verdedigers. En zodoende weer goed druk gezet en vroeg balbezit voor Roda. Komt alleen Kruiver niet voorbij zijn man. En dat leek dan even gevaar op een omschakeling. Maar uiteindelijk werd er overtreding gemaakt. En zodoende Mehdi Lone, die de bal zojuist weer in het spel heeft gebracht. Dan gaat Alemannia Aachen nog een keer naar voren toe. Dan gaan ze naar de rechterkant via Kuster. Kuster in duel daar met Marco Tol. Sleept daar nog een corner uit. Wat natuurlijk opvallend was in de Koempeltribune. Toen het doelpunt viel van Alemannia Aachen. Beide doelpunten. Ongeveer de halve Koempeltribune omhoog sprong. Omdat alle supporters echt door elkaar heen zitten daar. Een mooi gezicht en een mooie sfeer. Dat deze supportersgroepen zo vriendschappelijk met elkaar omgaan. Mehdi Lone weer. Met de corner. Ingelopen. Deze keer wel weggekopt in eerste instantie. Inworp nog steeds voor Alemannia. Nu wel inworp voor Rode JC. Koen Jansen geeft hem terug aan Beerten. Terwijl er op dit moment heel veel ruimte is aan die rechterkant bij Van den Berg. Ja, nu inmiddels wel opgevangen door Wagner. Het was zowel Kruiver als Truichel durfde het niet aan om over die rechterkant te openen. Nog 10 minuten te gaan in die eerste helft. 9 om precies te zijn, maar misschien nog een minuutje blessuretijd. Terwijl Beerten de bal verliest. Maar daar wel een overtreding mee krijgt. Die inmiddels al genomen is, terwijl Beerten nog op zijn knieën zat. Beerten staat wel, maar is nog niet aan het meerennen in deze verdediging. En dus gaat het over de zijkant de Joom, Nisbet, de Joom. Goed wippertje naar Van der Hurk. Zou hem dan eigenlijk willen teruggeven aan Beerten, maar dat ging niet helemaal. Waardoor de angel een beetje uit de aanval is. En zo sterk dat Schepenik, die 2 keer doel al wist te treffen, er tussenin wist te komen. Ook matige paas dit. Uiteindelijk komt hij nog wel terecht bij Van den Berg. Rode JC heeft nog een goede 8 minuten om iets aan die achterstand te doen, wilde ik zeggen. Maar dan moet je natuurlijk niet dit soort passes gaan geven. Dan geef je de bal wel heel makkelijk aan de tegenstander. Alemannia, alle spelers op de helft van Rode JC. Zelfs halverwege de helft van Rode JC. Ze schuiven nu iets meer op richting de middenlijn. Even helemaal terug naar de doelman. Een bal naar voren, weer makkelijk opgevangen door Wagner in dit geval. Kapt zijn speler uit en door de benen van Truichel is het de linkervleugelverdediger
Matti Wagner die de 3-0 completeert. En doelman Bajic wordt bedankt door zijn medespelers. Want het was zijn lange paas op zijn linkervleugelverdediger. Die precies achter de verdediging van Roda inviel. Ook een mooie aanname op de borst moet gezegd worden. Maar het is toch wel zeer teleurstellend eigenlijk wat Roda JC laat zien. Dat ze na die 1-0 achterstand zomaar binnen 10 minuten tijd naar een 3-0 achterstand gaan. Dat zou echt niet mogen gebeuren. En dat zal toch trainer Rob Penders toch wel een beetje zorgen moeten baren. Want deze mentale weerbaarheid getuigt nog niet echt van een belangrijke competitievorm. Als volgende week de uitwedstrijd tegen FCM staat. Gepland. Ook voldoende sfeer is en voldoende vijandigheid is. Het moet niet hetzelfde gebeuren dat bij één tegenslag opeens er nog 2 volgen. Maar het zijn wel de cijfers nu. 0-3 in het voordeel van Alemannia Aachen. Ja goed, Roda JC nog een 6 minuten in de eerste helft. Waar ik zojuist zei, eens kijken wat Roda, of die nog iets aan de achterstand kunnen doen van 2-0. Gebeurde precies het omgekeerde. En kijkt Roda tegen een achterstand van 3-0 aan. Terwijl die terugspeelpaas nog net binnengehouden kan worden door Justin Treichel. We hebben Roda gewoon echt te weinig gezien hoor op de helft van Alemannia Aachen. Dat moet wel gezegd worden als we langzaam maar zeker de eerste helft kunnen gaan evalueren, langzaam maar zeker. Zoals gezegd, 2 hele goede aanvallen. Allebei ingeluid door Koen Jans aan die linkerkant. Met een hele goede dribbel. Wist de bal ook beide keren bij Schente te krijgen. En 2 keer werd zijn inzet dan gekraakt. Waardoor de jonge Duitser geen doel wist te treffen voor Roda JC. Maar behoudens die 2 mogelijkheden hebben we eigenlijk geen kans gezien. En dat is inmiddels na 40 minuten spelen niet te zeggen van Alemannia Aachen. Want naast die 3 doelpunten hebben ze ook nog wel een paar andere kansen bij elkaar weten te voetballen. En zijn zij gewoon de betere ploeg in de eerste helft. Dit is wel een goede combinatie van Roda JC. Prima gegeven naar Schente die nu aan de linkerkant is gekomen. Gaat de 16 in. Gaat schieten. Tweede paal is het Anthony van der Hurk. En er wordt geen buitenspel gegeven. En zodoende telt deze treffer. Goede actie en dus een eerste assist van Schente die opeens aan de linkerkant opdook. Voor de eerste keer deze wedstrijd. Hij stond de hele tijd aan de rechterkant. En nu aan de linkerkant werd hij even uit het oog verloren door de verdedigers. En zodoende wist hij zijn dribbel te maken. Zijn schot werd nog een lichtelijk aangeraakt. Waardoor de bal voorlangs dreigde te gaan. Maar daar stond Anthony van der Hurk. De ervaren spits van Roda JC. Die weet natuurlijk echt wel op welke plek dat hij moet staan. En deze keer stond hij opnieuw op de juiste plek. En wist hem binnen te tikken. Terwijl er wel even wat zorgen zijn voor Koen Jansen. Die na het doelpunt of tijdens het doelpunt op de grond is gaan zitten. Krijgt een ijsdoek op zijn hoofd. We weten niet of daar een botsing is geweest. Of dat hij zelf even niet helemaal lekker voelde. Het ziet eruit alsof het een soort hoofdblessure is. Opgelopen in een duel. Hoewel Koen Jansen het grootste gedeelte van de tweede seizoenshelft vorig jaar gewoon fit is gebleven. Hou je toch altijd je hart vast als juist bij Koen Jansen even verzorging nodig is. Koen Jansen gaat even naar de zijlijn. Moet even wat testjes doorlopen bij de verzorgers. Hij drinkt wat uit de bidon en lijkt zich wel weer te herstellen. Om zo dadelijk terug te gaan binnen de lijnen. Om die laatste 2,5 minuut van de eerste helft te volbrengen. Roda dus nog even met 10 man. Dat was goed gedaan van Beerten. Maakt ook inderdaad geen overtreding op Tjepanik. En dan laat de scheidsrechter daar even goed doorspelen. Is het Jerome de Jong die balbezit weet te behouden richting Nisbet. Dan naar Tol. Terwijl Koen Jansen inmiddels weer binnen de lijn is. Dat is natuurlijk het goede nieuws. Loopactie van Schente.
Niet gezien door Kruijver. En daardoor terug naar Tol en nu aan de linkerkant. Dus Roda nog een beetje druk blijft geven die laatste 3 minuten. Zou wellicht nog een mogelijkheidje kunnen ontstaan. Want er ontstaat wel iets meer ruimte op het veld. Terwijl Anthony van der Hurk in de rug wordt gelopen door Loenen. En daardoor de vrije trap voor meekrijgt. Roda snel genomen. De Jong op de middenlijn. Twijfelde wellicht even of hij Van den Berg wilde bereiken. Helemaal aan de andere kant van het veld. Ze blijven aan de linkerkant. Oeh, slechte aanname daar van Beerten. Kreeg hem ook niet lekker aangespeeld van Marco Tol. Is er weer wat ruimte voor Alemania. Maar de spits Starodit die verliest de bal. Weet daar wel nog een corner uit te halen. Terwijl hij onderuit gaat achter die achterlijn. Daar ligt in eerste instantie kunstgras. Maar daarna kom je gewoon de stoeptegels tegen. En daar lag spits Starodit even op zijn rug. Dat is niet de beste plek om onderuit te gaan. Nou, het valt allemaal mee en hij loopt alweer in de 16 in afwachting van de corner. Vrije trap inmiddels genomen. Daar komt het schot van doelpuntenmaker Szczepanik. Geen hattrick voor de Duitser uit Frankfurt was het toch, waar we het daar straks over hadden. Ja, inderdaad uit Frankfurt afkomstig. Maakte al 2 doelpunten dus in deze eerste helft. En nu schoot hij wel redelijk ruim naast het doel van Justin Treichel. Nog 15 seconden te gaan. En dan zullen er wellicht 2 minuten blessuretijd bij gaan komen. Balbezit nog voor Roda. Alleen die bal van Doornbos gaat nergens naartoe. Doornbos heeft het moeilijk in die eerste helft. Terwijl er geen enkele seconde blessuretijd bij gaat komen. Ja, zo ziet u maar weer. Wat weet ik er nou van? Als ik 2 minuten verwacht, wordt er gewoon geen enkele seconde bij aan de extra speeltijd toegevoegd. En dus gaat Roda JC rusten met een 1-3 achterstand. Alemannia Aachen kwam op een 3-0 voorsprong. Gelukkig voor Roda JC is Anthony van der Hurk nog iets te doen aan deze 0-3. En is er 2 doelpunten achterstand voor Roda JC. Gaan ze de catacombe in. En zijn we heel erg benieuwd wat de plannen zijn van de tweede helft. Gaan we veel wissels zien of juist niet? En probeert Rob Penders zijn spelers echt wedstrijdfit te krijgen voor de eerste competitiewedstrijd volgende week uit tegen FC Emmen. Over een kwartier, dan zijn we terug voor het tweede deel van deze livestream.
Goedenavond, welkom terug natuurlijk weer bij deze live blog. Herzlich willkommen zurück voor die tweede halbzeit. Dus de tweede helft die zojuist op het punt staat om te beginnen. Anthony van der Hurk gaat aftrappen. Hij is blijven staan. Er zijn wel echt een aantal wissels doorgevoerd, waaronder in ieder geval Mitchell Paulussen is in het veld gekomen. En ook een paar andere. Marsman is er onder andere bijgekomen. Dat is zojuist omgeroepen. En zullen we zien wat die 4 nieuwe spelers teweeg gaan brengen voor deze tweede helft. Ja, de eerste helft is wel teleurstellend verlopen en een 3-1 achterstand. Justin Treichel nu in de zon, deze keer wel. De eerste helft had hij vooral de schaduw in zijn rug. Speelt de lange bal naar voren toe, wordt opgevangen door Marsman. Nou, die is in ieder geval wel makkelijk te herkennen. Een nieuwe speler die dus overgekomen is van Cambuur. Bram Marsman die scoorde 1 keer in ieder geval in die oefenwedstrijd tegen Delder. Het zou mooi zijn als hij dat natuurlijk nog een keer kan doen deze avond. Terwijl Alemanniage nu toch echt wel weer de aanval aan het opzoeken is met Bach Kalianis. Inworp voor Alemanniage in die openingsfase van de tweede helft. Nou, lange bal dus naar de zijkant. Komt daar dus terecht bij Bram Marsman. En hij is in het veld gekomen voor Koen Jansen. Die in de eerste helft op een gegeven moment ook naar de kant werd gehaald met een hoofdblessure. Loopactie nu aan de rechterkant van Marco Tol. Niet heel vaak dat hij op de helft van de tegenstander komt met een dribbel, met de bal aan de voet. Deze keer was er wel de ruimte. Uiteindelijk nog steeds balbezit dus voor Rode JC. Door die overtreding. En Marco Tol die gaat hem zelf voor zijn rekening nemen. Nou, Roda en Marsman aan de linkerkant er vandoor is. Een scherpe, maar ook harde voorzet. Komt dan terecht bij Van den Berg. Die geeft hem voor, maar daar is wel de doelman Bejic die hem dan prima weet op te vangen. In ieder geval de eerste keer dat Rode JC dus wel in de buurt is gekomen van de Duitse doelman. Goed opgelost daar. Beert en nog steeds een balbezit. Terwijl Mitchell Paulussen dus ook binnen de lijnen is gekomen. Daar ook bij betrokken was in die korte combinatie. Korte bal daar van Treichel. Kruijver keek net even de kant op waar hij de bal wilde gaan afspelen. Goed weggedraaid daar. Anthony van der Hurk. Jammer dat hij niet op de been kan blijven. En bovendien had daar ook wel balvoordeel gegeven mogen worden. Omdat Nisbet die bal gewoon naar de rechterkant wist te spelen. Maar goed, een vrije trap inmiddels genomen. En de rechterkant van de Berg heeft hem meegegeven aan De Jong.
De Oom-kaptein draait. Ja, krijgt hem nog steeds bij zijn medespeler. Alleen balbezit nu wel voor Alemanniagen die de bal over de zijlijn trappen. Ook voor Rode JC is het natuurlijk zaak om te zorgen dat ze een hele selectie in ieder geval fit krijgen, maar ook op peil weten te houden. Er zijn natuurlijk een aantal spelers bijgekomen. Een stuk of 7 spelers toegevoegd aan de selectie. Terwijl nu aan de linkerkant Marsman een hele goede kans kan gaan krijgen. Legt hem terug in niemandsland, maar uiteindelijk bij Van den Berg. Van den Berg naar de buitenkant gedreven, geeft een druk op Paulussen en dan wordt de bal niet door de doelman verdedigd, maar wel door de verdediger. Nog steeds Rode JC. Die zich in de tweede helft best wel goed laat zien. En ook Marsman al een paar keer aan de zijkant gevaarlijk is gebleken. Ja, zoals gezegd, overgekomen van Cambuur. Komt geboren in Vroomshoop. Had nog een doorlopend contract bij Cambuur, maar toch heeft Rode JC hem daar los weten te weken. En ook dat kan een hele interessante aanwinst zijn voor het komend seizoen. 32 wedstrijden gespeeld in de keukenkampioen-divisie. Daar scoorde hij 2 keer en gaf ook 2 assists. En in de voorbereiding tegen Delden was hij ook al 1 keer trefzeker dus voor de Koempels. Nu een vrije trap van De Jong. Een soort korte corner variant. Strakke voorzet, wordt bijna binnengekopt. Maar weet geen doel, in ieder geval niet de achterlijn te halen. En Marsman, die nu even fungeert als centrale verdediger, zorgt ervoor dat Roda comfortabel in balbezit blijft. Inworp voor Alemanniagen. Op de eigen helft, dat nog steeds. Zo, even wat rommelen. Er zet een handje bij van Nisbet, maar het mag verder. En de paas komt dan net niet ver genoeg. Dan wordt hij opgevangen door de invaller Gideon Jong. Aan de kant van Alemanniagen. Truijgel moet oppassen, doet dat heel goed. Had geen stap meer naar achter kunnen zetten om de bal in de handen te pakken, want er was uit balverlies geleden. Maar dat doet Van den Berg dan wel voor hem. En zo was er opeens weer gevaar van die nieuweling, Matti Wagner. Hij was dus al trefzeker. Is gekomen uit de tweede Bundesliga bij Greuther Fürth. Daar speelde hij voorheen. Ook Alemanniagen natuurlijk wat spelers moeten inleveren. 15 spelers die de selectie verlaten hebben. En op dit moment zijn daar ook 7 spelers voor teruggekomen. Voor de ploeg die uitkomt in de derde liga. Jong in balbezit. Geeft hem dan weer helemaal terug naar de linkerkant. Naar diezelfde Wagner. Goede voorzet, maar wel in de handen van Justin Truijgel. De Rode JC gaat proberen om op te bouwen. Het schot wordt wel gekraakt, kan wel nog steeds verlengd worden. Zo, strakke paas van Gideon Jong. Weer op Wagner, die dus eigenlijk als linksbuiten op het formulier staat. Maar in deze tweede helft toch behoorlijk naar voren is geschoven. Ja, snap ik ook wel, want de assist van de doelman in het einde van de eerste helft wist hij uitstekend te verwerken en de 3-0 op het scorebord te brengen. Ja, terwijl Roda even niet eruit komt en opnieuw balbezit is voor Aken.
is een vrije trap voor Alemanniagen. Wat dat betreft aan allebei de kanten van het veld al iets gebeurd in de tweede helft. We hebben natuurlijk een paar wissels ook gezien. Oh, mocht die al genomen worden? Ja, hij mocht genomen worden, ondanks dat het fluitje pas komt nadat de vrije trap genomen werd. Een goed blok daar van Marsman, die er dan zelf achteraan gaat. Wordt onderuit gehaald, mag allemaal door van de scheidsrechter. En zodoende opeens veel ruimte voor Alemanniagen. Rechterkant doorgegeven, weer opgevangen door Marsman. Ja, hij is overal in deze tweede helft. In de rust, Roda dus een aantal keren gewisseld. Marsman erin gekomen, hebben we al een aantal keren kunnen noemen. Mitchell Paulussen in het veld gekomen voor Dion Doornbos. En ook in de spits een wisseling gezien. Finn Schente, die dus zijn eerste minuten gemaakt heeft voor Rode JC, is vervangen door Maujuji. Als ik het zo goed uitspreek, mocht het niet zijn, verbeter mij gerust. Speler van de eigen jeugd. Ja, de nummer 32, daar kunt u hem aan herkennen. En hij is al een paar keer gezocht voorin. Een lange speler, die kopsterk zal blijken te zijn. En met die wijzigingen gaat Rode JC dus verder in de tweede helft. Overtreding gemaakt op Ademi. Door Tol. Ja, waar moeten we dan van Alemannia bijvoorbeeld verwachten dit seizoen? Misschien moeilijk in te schatten. Een club wat veel in beweging is. Al jarenlang. Terwijl dit wel een goede paas is. Naar voren toe gegeven op Da Silva. Kiala. Wel goed opgelet daardoor. Justin Treichel. Ja, u kent ongetwijfeld wel de geschiedenis van Alemannia-Aachen. Als je 125 jaar oud bent, gebeurt er heel veel. Het grootste deel hebben ze eigenlijk altijd doorgebracht in de tweede divisie, in de tweede Bundesliga. Ze kwamen in de Bundesliga terecht al lang geleden, in 1960. En later, na een succesvolle campagne in 2005-2006, ook weer terug naar de eerste Bundesliga. En dat voor 1 seizoen. Vandaar is het op een gegeven moment ook hard bergaf gegaan. Zeker rond de periode van 2000 werd er grote financiële problemen voor de club. Goed, met een hoogtepunt is in toch wel 2006 geweest. Waarop Alemannia-Aachen dan die terugkeer wist te krijgen na 36 jaar afwezigheid in die Bundesliga. En natuurlijk de finale speelde van de Duitse beker. Het seizoen waarin Erik van der Leur en Erik Meijer deel uitmaakten van die selectie. Nadat die ploeg degradeerde, ging zoals gezegd het hard naar beneden. Eerst tweede Bundesliga en in 2012 terug naar de derde liga. Maar gelukkig dat toch een mooie en grote club uit Aken sinds nu voor het derde seizoen op rij in die derde liga uit gaat komen. En, we mogen allemaal toch wel hopen dat ze daar goede zaken gaan doen. En misschien weer in het spanningsveld weten te komen om terugkeer in het echte top van het Duitse voetbal komen. Ja, dat is een wens die hier in Kerkrade natuurlijk ook al heel lang uitgesproken wordt over Rode JC. Want zij gaan nu voor het 9e seizoen op rij in de keukenkampioen-divisie fungeren. Ieder jaar opnieuw hoop, dit jaar opnieuw met toch een beetje gedroomde trainer Rob Penders. Een paar goede versterkingen in ieder geval die met enthousiasme ontvangen zijn. Moet zeker nog maar blijken of die ook in de competitie starten en gedurende de hele competitie hun waarde gaan hebben. Het is altijd moeilijk om dat nu op dit moment al te zeggen. Maar zoals ieder jaar en ook dit jaar echt wel optimisme bij de trouwe en grote aanhang.
Ja, Rode JC gaat dat natuurlijk ook weer met een hele nieuwe selectie doen. Want Rode JC heeft ook afscheid moeten nemen van een aantal spelers. Bijvoorbeeld Michael Breij, hij ging naar FC Emmen. Wiedesheim Paul terug naar zijn geboorteland Zweden. Orebro zal hij gaan spelen. Iman Griffith naar Armenië gegaan, Pionik. En El Meniani vervolgt zijn loopbaan in Marokko bij Ittihad Tanger. En Jules Timmermans, ja, een jongen die toch niet echt kansen heeft gekregen hier. Een jongen van de club. Niet de speelminuten gekregen, gaat naar de regionalliga bij Bremen SV. En zonder club zitten Tim Keuter, Majorano, Takkedine en Jordi Steins. Het leek er ook even op dat Joshua Zwierte zonder club kwam te zitten. Maar hij is toch echt wel in beeld en fit aan het worden. Speelde heel goed in het begin van vorig seizoen met toen die vreselijke lange kruisbandblessure. Terwijl Roda nu weer een keer zich laat zien op de helft van Alemannia Aachen. Laatste periode wat minder gebeurde op het veld. Maar wel een wissel gekomen van Ryan Leijten. Ryan Leijten die ook een nieuwe functie heeft gekregen, namelijk die van verdediger. Terwijl er een voorzet lijkt te komen van Lucas Beerten, maar die gaat over het doel heen. Ja, ik zei al inderdaad, Ryan Leijten in het veld gekomen. Voorheen werd hij toch gezien als een soort pinchhitter. Iemand die laat in de wedstrijd in het veld werd gebracht. Die oorlog moest maken voor de doelman. Soms in de spits, soms net erachter. Maar nu in deze voorbereiding niet voor het eerst als centrale verdediger aan die rechterkant. En ook deze keer zal hij die functie op zich nemen. Waardoor Jay Kruijver nu dus iets meer aan de rechterkant wat hoger is gaan spelen. Dat Ryan Leijten in het veld is gekomen voor Van den Berg. Terwijl Alemannia daar op een prima positie een vrije trap heeft gekregen. Het is Mehdi Loene die zich daar wellicht mee gaat bemoeien. Het lijkt erop alsof deze wel in één keer richting het doel geschoten gaat worden. Het driemansmuurtje staat er klaar voor. Ja, ook met Nisbet in het muurtje. Die springt hoog, maar het is in ieder geval goed opgevangen door Justin Treichel. Het schot kwam van Matti Wagner. Een lange bal naar voren op Marsman. Goed aangenomen. En dan krijgt hij dan een overtreding. Halverwege de helft van Alemannia Aachen. Goede uittrap daar van Justin Treichel. Duimpjes omhoog naar elkaar. Terwijl ik zie dat er, het gaat zo mooi in deze comments. Ze gaan zo snel voorbij dat ik soms wel eens wat dingen mis, omdat ik me natuurlijk op het veld moet concentreren. Maar Suzanne Wessels die heeft een vraag. Als ze hem nog een keer wil stellen, kan ik wellicht antwoord daarop geven. Terwijl deze voorzet wordt weggekopt door Jong, maar een verdediger op de grond ligt. En daar moet verzorging het veld in komen. Zo ligt het spel dan heel even stil. Omdat die blessurebehandeling plaats moet vinden. In ieder geval de speler moet zelfs even naar de kant toe gaan. Ja, terwijl ook mooi is te zien dat er ook vanuit Kroatië geluisterd wordt. Of gekeken wordt in dit geval.
spel gelukkig weer hervat. Jay Kruiver terug op Ryan Leijten. Komt bij die eerste paal terecht. Bijna opgevangen daardoor Mitchell Paulussen. Ja, nog steeds goed balbezit, goed doorzetten. Want zowel Nisbet als Paulussen weten de bal niet af te heroveren. Uiteindelijk goede actie daar van Truichel. Die dat gevaar onschadelijk weet te maken. Wordt ondertussen een vraag gesteld waarom er rekken achter het doel staan. Ja, dat is natuurlijk best wel een hele goede vraag. Je zou in eerste instantie bedenken dat het een soort extra beveiliging is. Ik denk ook dat het rekken zijn die maar naar één kant opgeduwd worden. Dus in andere situaties zouden die natuurlijk wel gebruikt kunnen worden om mensen achter die hekken te houden en dat hekken niet omgedrukt kunnen worden. Of eventueel een extra beveiliging voor wat rolluiken of deuren daarachter. Maar op dit moment hebben ze niet echt een functie deze zaterdagavond. En ja, met supporters hoeven we ons echt geen zorgen te maken, want de sfeer is uitermate gezellig. Terwijl Alemannia Aachen nu al een goede aanval aan het voorbereiden is. Marsman moet daar oppassen. De bal komt laag binnen, komt bij Diome, dan naar Paulussen, draait daar snel tussen 3 man. Geeft hem wel weer terug aan Diome. En dan richting Beerte. Beerte komt er niet tussendoor, goed opgevangen door Da Silva. Lage voorzet, een mooie doorgeven op Loene, die had daar echt een kans. Kreeg de bal niet lekker mee, niet goed aangenomen. En dan ontneemt hij Alemannia Aachen toch een behoorlijke mogelijkheid. Alemannia Aachen combineren goed verder. Nu aan de linkerkant. Nog steeds balbezit voor de Duitsers. Die nu over de rechterkant gaan proberen. Goed onderschept daar. Door Kruiver, die hiermee naar voren liep. Krijgt niet de bal terug, maar Nisbet is snel. Nisbet aan de bal, gaat schieten met links. Op doelman Bajic. En dan afvallende bal voor Paulussen bij Van der Hurk. En dit is wel een hele mooie uitgespeelde goal van Rode JC. Heel goed om dit te zien. Het was al een hele goede actie van Joshua Nisbet. Hij kwam heel ver en kwam zelfs tot het schot. Dat werd in eerste instantie nog een keer door Bajic. Opgevangen door Paulussen, die was niet zelfzuchtig. Die hield het overwicht, het overzicht. En gaf een pan klaar aan Anthony van der Hurk, die zijn tweede doelpunt van vanavond maakt. En het ook weer spannend maakt in deze wedstrijd. Nu nog maar 1 goal achterstand voor Rode JC. 2-3 is de stand geworden. Goed afgejaagd. De scheidsrechter zat er nog even aan, maar het mag verder. En zo heeft Rode JC weer balbezit. Nou, op zoek naar die 3-3. Een paar wissels hebben Rode JC toch wel goed gedaan in de rust. Met Bram Marsman, met Ryan Leijten, Mitchell Paulussen. En natuurlijk ook een eigen jeugdspeler, Mao Juji, die ik nog niet heel veel genoemd heb. Pas in het begin van de helft viel hij op. En dit is wel veel man van Rode JC. Ter hoogte van de bal. Nisbet heeft de bal. De Koenbelt-tribune gaat zingen. Wat steun voor Rode JC. Ryan Leijten naar Kruiver. Mao Juji. Ja, nog steeds een balbezit. Goed doorgezet. Het mag allemaal verder bij Anthony van der Hurk. Kruiver. Weer Van der Hurk. Nee, het kwam bijna bij Marsman. Maar goed verdedigd daar door Alemannia Aachen. Terwijl een volledige mispeer te zien is van Faton Ademi. En zodoende nog steeds druk van Rode JC. Er komt een wissel aan. Joey Muller gaat voor Roda erin komen op de plaats van Lucas Beerte. In ieder geval is de wissel Beerte-Muller. Nou, Muller begon zijn loopbaan bij Rode JC vooral op die linksbackpositie.
Vorig seizoen was hij vooral verdedigende middenvelder. Samen met Nisbet. Toch wel een bepaalde wijzigingen in details. Nisbet is nu meer aanvallende middenvelder geworden. En Joey Müller speelt nu als verdediger aan die linkerkant. En zeker een speler die ook vaak de diepte opzoekt. En een Marsman die ook zoveel loopt aan die linkerkant. Gaan ze echt wel wat meer dreiging proberen te geven aan de linkerzijde van Rode JC. Paulus is ook een jeugdspeler, maar vooral bij Rode JC geweest. Natuurlijk echt een jongen van de club. Een van de weinigen zou je kunnen zeggen, zeker het vorig seizoen. Want toen was het echt veel spelers van buitenaf en ook van buiten de provincie. Met name, die speelden bij Roda. Dit ziet er heel goed uit. Goede actie ook van Maoudi. Geeft de bal aan Kluivert. Terug naar Paulussen en die krijgt de bal niet genoeg mee. Jammer genoeg deze aanval verkeken. Maar het ziet er wel een heel stuk beter uit deze tweede helft. In ieder geval die laatste 10 minuten van Rode JC. Veldspel, de bal gaat veel sneller op en neer. Ze houden de bal ook langer in bezit. En we hebben ook al 2, of in ieder geval 1 doelpunt gezien in die tweede helft. Met nog 20 minuten te gaan. Tegen Alemannia Aachen, die nog niet veel gewisseld hebben. Dan zal de lucht ook langzaam maar zeker wat uit beginnen te lopen. Zo aan het einde van de voorbereiding. Goed opgevangen daar door Tol. Geeft hem dan weer mee aan Maoudjouji. Sterk aan de bal, fysiek sterk vooral. Leiden terug op De Jong. Zo is er steeds meer en meer balbezit voor Rode SC. Alemannia wat meer achter de feiten aan het lopen. Dan kan Roda dicteren en dan staan er steeds meer ruimtes. Het spel wordt ook veel meer verlegd van rechts naar links. Terwijl Leiden, ja, natuurlijk aanvallen van origine, ook wel ver kan lopen met een bal. Jammer dat deze paas dan in de 16 smoort. En Aachen gaat uitverdedigen. Goed voor de man gekomen door Kluivert. De tweede keer is hem dan te machtig. Nog steeds geen overtreding gegeven. Fikse duels daar uitgevochten. Van Jay Kluivert. Absoluut geen angst bij. Jay Kluivert wacht heel lang. Kan ook heel ver gooien. Lijkt toch voor de korte inworp te kiezen. Klein boogballetje dan. Richting Majuji. Die geeft hem dan terug aan Tol. Müller op Nisbet. Goeie paas op Van der Hurk. Van der Hurk liet de bal lopen. Hopende tot een schot te komen daar. Maar de bal was sneller dan Anthony zelf. En zodoende kon doelman Bajic bij de bal komen. En de selectie ook een Limburgse doelman bij Alemannia Aachen. Tom Hendricks, terwijl we even moeten kijken naar dit schot uit de draai van Da Silva Kiala. Ja, wat zegt Tom Hendricks, 24 jaar, komt uit Heerlen. Vooral de jeugd doorlopen bij Fortuna. Daarna even naar Helmond Sport gegaan. En nu maakt hij deel uit van de selectie van Alemannia Aachen. Waarschijnlijk als derde keeper. Omdat hij ook niet op het formulier staat deze avond. De tweede doelman is Manuel Riemann.
Nog een kwartier te spelen. In de laatste voorbereidingswedstrijd, de oefenwedstrijd. Echte oefenwedstrijd dit natuurlijk, of echte vriendschappelijke wedstrijd tegen Alemannia Aachen. 5 doelpunten hebben we toch al mogen zien. Dat valt zeker niet tegen in dat opzicht. Maar Roda wil met een beter gevoel van het veld afstappen. Dan zullen ze in ieder geval minimaal de 3-3 voor moeten scoren. Dat lukt uiteraard niet vanaf de eigen helft. Maar de laatste periode, het laatste kwartier, is Roda de betere ploeg. Marsman en Müller komen niet echt met elkaar in contact daar met de bal. En Müller die lijkt ongeveer ieder jaar wel een nieuw kapsel te nemen aan het begin van het seizoen. Het eerste jaar was het bijna gemillimeterd. Vorig jaar moest hij met een haarband spelen omdat zijn haren half lang waren. En dit kapsel is toch weer een heel stuk korter. Sterk gespeeld daar van Silva Kiala. Die daar in balbezit blijft, maar zijn paas is te kort. Nisbet kan daar storen en onderscheppen. Nog steeds balbezit voor Alemannia, maar niet in tweede instantie. Want ja, als je maar blijft doorzetten, krijg je een keer de bal. Dat gebeurde dan nu ook voor Nisbet. Alleen is het vervolg jammer genoeg niet goed genoeg. Probeert Roda wel de druk hoog te houden. De voormalige Australisch international Nisbet die rent er dan achteraan. Maar wel even uit positie, terwijl Alemannia Aachen nu ruimte heeft aan de linkerkant met Wagner. Een lage voorzet. Bovenbeen van Leijten en dus verwerkt tot een corner. Inmiddels genomen en uitverdedigd door Roda JC. Een beetje in niemands land. Wie gaat er uiteindelijk de bal onder controle krijgen? Het is Alemannia Aachen. Weliswaar via de eigen doelman. Terwijl Alemannia via de linkerkant probeert tot een aanval te komen. Dan zie ik ook dat Roda JC zo dadelijk weer 2 nieuwe spelers in het veld gaat brengen. Ja, het gaat sowieso een hele mooie terugkeer worden voor Joshua Swierten. Wat heeft hij toch een lang revalidatieproces achter de rug. En dat nadat hij in het eerste seizoen dat hij speelde, onder Basti Bum was dat, echt op een tweede plan terecht is gekomen. Bijna niks aan het spelen kwam. En toen vorig seizoen onder Van Dessel was hij in die eerste wedstrijd belangrijk. Maakte doelpunten op die nummer 10 positie. Leek daar bijna een vaste waarde te worden. Omdat daar gestreden werd met Michael Breij, Mitchell Paulussen en Joshua Swierten. En toen kwam die vervelende blessure. Wat hem zo ontzettend lang en de rest van het seizoen gewoon aan de kant heeft gehouden. En dan is dit toch altijd een mooi moment als een speler dan weer kan terugkeren. Het is Anthony van der Hurk die naar de kant gaat. En Jérôme de Jong. En de andere wissel is Ferrati, die in het veld is gekomen. En Ferrati die was ook al 1 keer trefzeker in de voorbereiding. Namelijk in de besloten wedstrijd tussen Vitesse en Roda JC, die in 1-1 eindigde. Dan was het Ferrati daar het doelpunt wist te maken. Ja, Roda JC heeft eigenlijk 1 oefenwedstrijd minder gespeeld dan in eerste instantie op de planning stond. Want ze zouden vandaag, normaal gezien, gespeeld hebben tegen Groene Ster. De buren uit Heerlen-Heide. Maar dat ging niet door, omdat deze wedstrijd, terwijl een afstandsschot van Alemannia ruim over doel gaat. Want deze wedstrijd tegen Alemannia Aachen zou eigenlijk een week eerder gespeeld worden. Maar omdat die verplaatst is geworden naar vandaag, was het gewoon niet mogelijk
om 2 keer op 1 dag een oefenwedstrijd te spelen. Want dan had vanochtend tegen Groene Ster natuurlijk een absoluut B-elftal moeten spelen. En zodoende besloot Rode JC om die wedstrijd af te gelasten. En ja, dat viel niet helemaal in goede aarde bij Groene Ster. Want ze zeggen, ja, wij zijn al jarenlang kosteloos gastheer voor het fundament. De vooropleiding voor de jeugdafdeling. En ook de samenwerking met de Rode JC voetbalschool. En dus was het de voorzitter van Groene Ster die nog wel even van zich liet horen. En absoluut niet blij was met die afgelasting. Snap je natuurlijk ook wel als het om een amateurclub gaat. Omdat dat ja, toch betekent dat er extra inkomsten gegenereerd kunnen worden. En natuurlijk veel sfeer en publiek op een amateurcomplex komt op zo'n dag. Zeker als ja, toch het grote Rode JC op bezoek komt als het gaat om de clubs die hier in de regio Parkstad actief zijn. Nou, directeur Joris Peters heeft natuurlijk ook al aangegeven dat daar natuurlijk nog over gesproken gaat worden. En dat zal zeker van zijn dat die kou al uit de lucht gehaald gaat worden. Maar dus, dat is de enige oefenwedstrijd dus tegen de Groene Ster die niet door is gegaan. En vandaar een week later deze belangrijke, in ieder geval de laatste oefenwedstrijd. Voordat volgende week echt het echte werk gaat beginnen. Er wordt nog een keer gewisseld. Jay Kruiver gaat het veld verlaten. Terwijl Justin Treichel even op avontuur gaat met de bal aan de voet. Was dus nodig. Ook Alemannia inmiddels 2 keer gewisseld. Nieuwkomer Maiko Weschenbach. Die komt dus in het veld. Overgekomen ook uit de tweede Bundesliga. Bij Karlsruhe was hij actief. En nu dus voor Alemannia terwijl toch een klein opstootje gesust moest worden. Inmiddels is dat gebeurd. We beginnen nu al echt in de eindfase te komen en eindelijk daar wat ruimte voor Rode JC. Aan de rechterkant is Marsman nu gaan spelen, overgestoken dus. Geeft hem voor op Paulussen, komt niet aan. En ook in tweede instantie weet Marsman de bal nog niet heroveren. Dit is wel een goed duel. Wil de inworp hebben, maar krijgt hem niet. Nadat hij Ademi op de grond heeft gewerkt, is het een vrije trap geworden en geen inworp. Goed laten lopen, opgevangen door Justin Treichel, die de bal meegeeft. De laatste 5 minuten die dienen zich aan. En Rode JC, het zou toch mooi zijn als ze in die laatste 10 minuten wel even wat kunnen in ieder geval kunnen aanvallen. Want een goede 10 minuten geleden had Roda het beste van het spel. Ook goed veldspel met goede combinaties. Alleen net de laatste 5 minuten begint dat ietsje minder te worden.
misschien een goede opening op Müller nu aan de linkerkant. Net te hard en kan er net niet bij komen. Rode JC komt nog niet echt tot een slotoffensief. De bal nog ietsje te vaak in de achterste linie. Korte combinatie, ja, slechte aanname daar. Jammer dat Mawujudi die bal niet heeft. Nog een keer. Strijdlust zeker geen gebrek van de speler uit eigen jeugd. Dat is nog een goede pas van Alemaniaga. Gelukkig dat Marco Tolda aan het opletten is. Naast hem ook een nieuwe verdediger in het veld gekomen. In de vorm van Michem, ook uit de eigen jeugd van Roda. Maakt de afgelopen, dat is een bal die daar blijft hangen. Van Michem zit daar even mis. Maar wel in tweede instantie heel goed hersteld. Op de invaller Fabio Torciello. Van Michem die maakte vorig jaar zijn debuut in de uitwedstrijd tegen Jong AZ. Dat was de laatste reguliere competitiewedstrijd. Toen speelde Rode JC echt met een B-team. Want toen was Roda al verzekerd dus van de deelname aan de play-off. Ik zal het voor iedereen iedereen die Roda een warm hart toedraagt, maar niet over de play-offs gaan hebben van het vorig seizoen. Maar gewoon de blikken vooruit op dit nieuwe seizoen. Maar daar heeft Van Michem in ieder geval al zijn debuut gemaakt. En ook nu dus binnen de lijnen gekomen. Die corner, die gaat er zomaar in. Wat een mooie kopbal. Op een uitermate goed aangesneden corner is het een doelpunt van Faton Ademi. Ja, en dan wordt het toch zomaar 2-4 op slag van rust. Maar kan toch niet ontkend worden dat dit wel echt een heerlijke kopbal is. Nou, sterker nog, het is niet eens een kopbal. Het is gewoon een halve volley. Een halve omhaal, moet ik zeggen. Wat een prachtig doelpunt. Deze zou je... Ja, het is jammer dat wij geen herhaling kunnen laten zien. Maar ja, deze zou in de samenvatting zeker nog een paar keer voorbij komen. Het mooiste van de avond. Vanuit de corner. Een halve omhaal. Komt op naam van Faton Ademi. Terwijl Paulus aan zijn shirt wordt getrokken en zo het spel weer verder kan. Ja, is het Leijten die wel probeert, maar waar het te druk is. De laatste 10 minuten, dat is misschien bijna een goede bal op Müller. Maar de doelman is goed uit zijn doel. Ja, wellicht Zwierte dan van afstand. Maar Zwierte is verstandig en geeft hem aan Nisbet. Nisbet terug op Zwierte. Die draait weg, die glijdt uit. Ja, dat kun je bijna verschrikken als Zwierte wegglijdt. Maar het ziet er allemaal sterk en stabiel uit bij Joshua Zwierte. Wat dus wel echt een mooi moment is van deze avond. Dat hij dus weer binnen de lijnen staat. Terwijl ja, Alemaniaga het misschien nog wel erger kan maken. Richting de 2-5 kan gaan. En dat is een voetje van Truichel. Wat een fantastische redding. Op het schot van Torciello. Had het bijna 2-5 geweest. Was het bijna 2-5 geweest. En laten we heel eerlijk zijn. Als je met 2-5 van het veld afloopt. Dan kun je niet zeggen dat je met een goed gevoel die laatste week in gaat. 2-4 natuurlijk ook niet. Maar een hele ruime nederlaag wordt Roda en in dat geval nog even bespaard. Nou, wel weer een corner. We weten wat er zojuist gebeurde bij de vorige corner met Ademi.
Zelfde uitdraaiende trap. Nu wel in eerste instantie verwerkt door Roda bij Wagner. En die gaat dan helemaal terug naar zijn eigen doelman. Terwijl we de blessuretijd zijn ingegaan. Natuurlijk weten we deze keer niet hoeveel blessuretijd erbij gaat komen. De scheidsrechter liet niks doorspelen in de eerste helft. Kijk, voor de score gaat het niet meer uitmaken hier. Want Alemannia Aachen gaat deze oefenwedstrijd winnen. Ja, het is bijna afgelopen. Wil ik in ieder geval nu alvast aangeven aan, of iedereen bedanken die deze stream heeft gevolgd. Alle commentaren, maar met name ook de mooie woorden die ik voorbij heb zien komen. Dat L1 Sportradio gemist zal gaan worden. En ook de liveverslagen zoals deze avond. Maar vooral ook de liveverslagen tijdens de keukenkampioen-divisie van de 4 Limburgse clubs. En natuurlijk de Eredivisie bij Fortuna Sittard. Wij als commentatoren, presentatoren vanuit de studio en verslaggevers en redacteuren vinden dat uiteraard natuurlijk ook jammer. Het is natuurlijk zeker niet onze beslissing geweest. Dat mag duidelijk zijn. We kunnen echt alleen maar iedereen enorm bedanken voor alle uren dat er geluisterd is naar de radio. Alle reacties die wij gehad hebben. U weet, als u het gevolgd hebt, dat wij dat met ontzettend veel plezier altijd gedaan hebben. Heel veel enthousiasme over de radio verspreid hebben. Verslaggevers die al jarenlang bij clubs rondgelopen hebben. Zoals een Rick Kremers die dat al 33 jaar lang gedaan heeft voor L1 Radio. En er zijn zoveel namen, te veel namen om die allemaal te noemen. We zijn heel dankbaar dat we het allemaal hebben mogen doen. Maar helaas zal in ieder geval dit jaar, dit hele seizoen, zullen wij niet te volgen zijn op de radio. Bij het bekende en oudslopende programma van L1 Radio. Is natuurlijk wat ik even alvast gezegd wil hebben voordat zo dadelijk afgefloten gaat worden. Want deze livestream is ook de laatste livestream van de voorbereidingsperiode. Natuurlijk zijn we niet gemachtigd om enige beelden te schieten tijdens de reguliere competitie in de keukenkampioen-divisie of bij de eredivisie. En was dit dus de laatste livestream in de voorbereiding. Het is misschien raar dat ik degene ben die hier de laatste woorden mag gaan uitspreken. Want er zijn collega's van mij bij L1 Sportradio die daar eigenlijk meer recht op hebben. Die veel langer al bij het programma betrokken zijn. Maar nogmaals, iedereen hartelijk bedankt voor al die jaren en met enthousiasme geluisterd te hebben. Wij hebben met enorm veel plezier gedaan, evenals deze avond, de wedstrijd te volgen van Roda JC. De oefenwedstrijd tegen Alemannia Aachen, de vriendschappelijk duel. Van twee kanten, van twee supportersgroepen die het heel goed met elkaar kunnen vinden. Het is een overwinning geworden voor de bezoekers uit Aken. 2-4. De voorbereiding zit erop. Het is de hoogste tijd om te beginnen aan de echte competitie. Volgende week de uitwedstrijd tegen FC Emmen. Dank u wel voor het luisteren, voor de goede opkomst in deze livestream. En wie weet, heel graag tot een volgende keer.